Bij RSM vinden we jouw ontwikkeling ontzettend belangrijk. We willen je graag helpen te ontwikkelen in jouw carrière. Dit doen we door te leren met en van elkaar. Onze mensen geven trainingen op het gebied van theoretische kennis en soft skills in onze eigen academie, maar ook extern. Als internationaal belastingadviseur bij RSM hou je bezig met het adviseren van multinationals. Daarbij moet je denken aan het opzetten van structuren, bekijken van de business en het analyseren van transacties bij een M&A due diligence. Tevens hou je ook bezig met het contact onderhouden met verschillende belastingdiensten, zowel nationaal als internationaal. Ik kom altijd met plezier naar kantoor toe. De RSM is een hele fijne werkgever. Er zijn heel veel doorgroeimogelijkheden, heel veel internationale kansen en altijd plek voor nieuwe ideeën. We zijn aan het groeien, maar persoonlijke aandacht en betrokkenheid vinden we ontzettend belangrijk. Dit komt allemaal samen in The Power of Being You.